Hallo allemaal en welkom bij weer een nieuwe video van Plant Yes. In deze video laat ik je zien hoe je de Stromanthe Sanguinea Trio Star stekt en verpot. Heb je er nu al zin in? Geef dan een duimpje omhoog en abonneer je op dit kanaal. Allereerst til je de plant uit de pot. Maak de verschillende delen los van de potgrond en zet ze even weg. Trek het los indien nodig en schuif ook je potgrond aan de kant. Deze plant vermeerder je door middel van scheuren. Je doet dit door twee delen als het ware met wat kracht uit elkaar te trekken. Nu is plant 2 aan de beurt. Hierbij herhaal ik hetzelfde proces. Eerst alle delen uit elkaar halen en de potgrond weghalen. En daarna de delen uit elkaar trekken. Als je alle stekjes klaar hebt liggen, is het tijd om de stekjes in nieuwe potjes te steken. Ik doe steeds een aantal stekjes bij elkaar in een potje om opnieuw een volle plant te krijgen. Ik gebruik een mix van potgrond, kokos en perliet. Zorg dat de stekjes stevig in de pot staan. Aangezien de stekjes veelal al wortels hebben, kan je de planten meteen water geven.
Bedankt voor het kijken van deze video. Ik hoop dat je ervan genoten hebt. Vond je deze video nou leuk? Geef dan een duimpje omhoog en abonneer je op dit kanaal. Neem een kijkje rond en start vandaag nog met het groeien van je kennis. Doei!